Carnaval Bielefeld Kretsers wordt mogelijk gemaakt door Luite Groentechniek Wienandsro. Onze Harry wordt gekozen tot een nieuwe prins. Dat wou we toch gaan scheren zien, de grootste winst. Maar in die gekke week vergoot te zien de steek. Maar zong nog iedereen en nog een keer. Welkom bij het vervolg van Carnaval Bielefeld Kretsers. We hebben een boordevol programma voor u, dus gaat er maar eens lekker voor zitten. We starten bij de Ruitsche Revue en de Prinsenproclamatie. Gevolgd door de galazitting en de carnavalsavond van het Genderriek. En we gaan nog even skiën. Veldkretsers, veldkretserinnetjes. Goedemiddag hier in het gemeenschapshuis. Het begin van de proclamatie. We hebben met z'n allen kerstmis gevierd. En ineens plots is het door het begin van de carnaval, de aanloop naar de carnaval toe. En uiteraard hier in Wienandsro beginnen we met de Prinsenproclamatie. De Raad van Elf, de Jeugdraad van Elf en onze hoogheden die gaan de bühne af. Die zetten zich zo meteen daarachter. Ik hoop dat je er veel plezier hebt. We hebben hele leuke dingen. Buitenmars voor de Raad van Elf en de hooglustigheden. En zo is de opening een feit. De Ruitsche Revue bestaat uit allemaal eigen artiesten. In afwachting van de Prinsenproclamatie start het programma. Ja, lieve veldkretsers, veldkretserinnetjes. Er is ook getroebigs aan de hand in het veldkretserriek. Want we moeten ook afscheid gaan nemen van het geweldig jeugdprinsenpaar. Maar één ding, dat kunnen ze ook nooit meer afnemen. Hier zult u immer met de tweeën kunnen zeggen. 4 woorden, het jeugdprinsenpaar van 2015 in het veldkretserriek. Hier leeft met de tweeën, immer voorop en Jimmy direct achteraan. En dan gaan we langzaam afscheid nemen van dit geweldig prinsenpaar. We gaan beginnen bij ons jeugdprinses Amy met de cape. Amy, veldkretsers, salut. Dan gaan we naar de jeugdprins Las en ook bij hem nummer voor de cape af. Veldkretsers, salut. Mag ik die vragen om als jeugdprinses Amy het krommetje af te doen? Veldkretsers, salut. En dan ook bij onze jeugdprins Las de steek af te doen.
Hier staan ze nog allemaal, ik ga even tussen ze heen staan. Hier staan ze nog allemaal als jeugdprincipaal, want ze hebben nog allemaal het teken van de macht, de scepter en het bloemke. En voordat ik dat afneem, geef ik hier even de microfoon en die is aan Lars, want ik weet zeker dat ze toch een paar u willen bedanken. Ja, ik wil mijn mom en pap bedanken voor dat ik hier mag zijn. En ik wil prins Jimmy bedanken voor een leuke carnaval. Ik wil mijn vader en moeder bedanken, Jimmy en Lars en Nicole en de ouders van Lars en iedereen die met mij carnaval heeft gevierd. En dan is echt een tijdje komen daarvoor officieel afscheid nemen. Ik zou zeggen, pak het allebei. Eentje pakt de bloemen en eentje de scepter. En daar staan hier weer gewoon vurig Lars en Amy. Geef ze een geweldig applaus. Je raakt gewoon weg van je stuk als je het ziet, dat prilgeluk. Hij vreet mijn hele jas kapot, alleen voor haar die dot van de mot. Ik noem haar Charlotte en hem noem ik Bas. Die dotten van moeder, die wonen er pas. Je raakt gewoon weg van 4, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. En daar staat het jeugdprins veel liefde! Ja, lieve valkratsers, het steekt er dit jaar ganz alleen voor. Geen jeugdprins erbij. Nee, moet zelf die kaart trekken. Maar veel dat gewoon van in deze kleier doen, meid. Ik schik dich met Roy gewoon naar onder, voor dich om te trekken. En dan zien we dich zo terug, draaien we nog een leuk nummer. En dan gaan we mee. Een procesje van maken van de veldkratsers. Dus Angel, ik zou dicht naar voren willen roepen om het eerst met een kettingske te beginnen. Salut, kijk. Dan het kroontje. Salut. Het begint op te leken. Dan gaat het natuurlijk nog de kebel. Salut. Zo. En ik stel nog helemaal niks voor, want het is nog gewoon vele steins. Het is niks prinses, want het heeft nog niet het teken van de macht. Vele, en omdat ze alleen bent dit jaar, heeft Jolanda van Luming Bloemena, kent ze nou, Jolanda Wimmers, een schoon pakketje gemaakt met de veldkratser erin, de oude veldkratser in het pakketje. Angela is een dicht, veldkratser, salut! Zoveel nog, voor het makkelijkste gehad. Ik, Veerle, jeugdprinses van de veldkratsers, barones van buurt het centrum, beschermvrouwen van de dansmarietjes, hertogin van de Hamburgclub, geeft te verstaan en te begrijpen. Ten eerste, wie er ziet, zal ik dit jaar de kaart voor de jeugd alleen trekken. Geniet van alles wat met carnaval te maken heeft. En denk eraan, want die oudjes zijn, kunnen weer beter. Goed
gesproken in het Wahlkreislied op 3 januari 2016. Allah. Ik ben Veerle Steins, ik kom uit Wienerstra. Ja, ik ben jeugd van CSBC de Veldkratzers. Ik ben 11 jaar. Ik zit in groep 8 van basisschool Stijn Stefanus. We kregen op school een briefje en ik moest zich opgeven voor jeugdprinses en dan moesten Roy Stoeren bellen. En dus wie ik heim kwam, heb ik meteen tegen papa en mam gezegd van mam, ik kan me opgeven als jeugdprinses, mocht dat? En dat heb ik mocht van papa en mam, dus heb ik meteen een Roy Stoeren een paar dagen later gebeld. En toen zei ik, ja, Roy met Veerle, ik wil me gaan opgeven voor jeugdprinses. En toen zei Roy, ja, dat is geregeld. Ik vind het leuk dat ik alleen prinses ben geworden, omdat ik dan zelf kan ik alles zeg maar, alleen doen. En dat is van de ene kant vind ik die dat wel jammer, maar van de andere kant vind ik het wel weer leuk. Ik ben naar Italië geweest. Kom ik op dat Sint-Pietersplein. Steed mij door de pausbomen op de kroon. Ik sta, ik wacht eens op de kameraad. Dus die mensen wat je doen. Ik zeg, kan ik gewoon niet schalen of moet ik doetschalen? Ik sta hier ons heen. Ik zeg, je had ons eigenlijk iets gemaakt vroeger. Was du ons iets gemaakt hast, über de Jozef en Maria, daar stimmt ja niks van. Ik sta hierop, we hadden dat in geschud. Maar je had in de naam van mij gezegd, ik sta dit jaar, weet je de keistal opgezet en de boom komt ook niet drin. 3 strijd in de boot. Ik sta de Christ en de carnaval, dat valt op 1 dag, du volk. Weet je dit nummer je mee? Laat maar eens kijken. Begin maar eens rustig met duwen. Nog eens duwen. Oh, ik zie het cupje al, hè. Even duwen. Duwen. Ja, de eerste. Wat een knop. Wat kan wie binnen vliegen? Bist du dat, Engel Gabriel? Ja, dat klopt. Ik heb gehoord dat hij een mannetje geboren wordt. Er het gepoept. Goedemiddag. Veer zijn de 3 wijzen uit Loosden. En we zijn de satellietster gevolgd. En we hebben gehoord dat hij een kindje Jezus is geboren. Kom maar rooien. Morgen heb ik aandacht. Ik heb het goed gedurigd. Hier. Gezellig. Aan tafel. Want het is namelijk tijd voor het laatste avondmaal. Kijk hier. Water zal wien werden. Neemt allen dit brood. Want dit is mijn lichaam van het verbond. Lieve Jezus Christus, kerel. Wat een trage krampel. Ja, Jimmy, het is zoiets, jong. Ook vandaag gaan we afscheid nemen. Op en die koning naar Jimmy. Op de ganse Limburgse vastenavond. En drie maal kracht uit de nieuwste. Ten tweede. Ten derde. Veldkratzers, salut. Maar ook de steek, Jim. Prins Jimmy is het nog helemaal. Kom voor afnemen. Veldkratzers, salut. Dan het volgende wat we af kunnen pakken. De ambtsketting. Maar ook die gaat af. Veldkratzers, salut. Jongens, allemaal hartstikke bedankt dat hier het ganse jaar met mij de Polonaise heeft gelopen. Noem maar op, het was een geweldig jaar voor mij. Daarbij wil ik als eerste bedanken Nicole dat hij mij toch gewoon immer de kleren klaar. En alles net hoe te kijken. Mijn eigen ouders die toch eigenlijk niet van carnaval houden, maar toch een paar dagen hier zijn geweest. Mijn schoonouders die ook altijd bij Arno mij helemaal mochten brengen. De jong altijd zeggen aan het water, ja de jong kan er niks aan doen. Jongens, hartstikke bedankt. Ja, Jimmy, dan is het zoiets gekomen. Arno, kom naar voren. En vier jij hem een geweldig applaus. Jimmy Kreins. Nou, de taakverdeling is zo Roy, de benadert de prins en de regelt het allemaal, zeg maar.
En ja, daar hebben ze natuurlijk samen in geheim. Want ja, voor hem is, ja, dan moest het geheim houden, dus de kinderen er dan wel samen over praten. Dat is wel fijn, want het is natuurlijk heel belangrijk dat het stil blijft. En hij had het contact met de prins. En we gaan ook op gesprek bij de prins en dan ga ik wel met en dan bespreken we dingen samen door. Nou, dit jaar deze situatie vuurt het vergene jeugdprins zich op heeft gegeven. En ja, dan moest hij toch eens even achter een oor kratsen, wat gaan we dan nu mee doen. Het is overigens niet heel uniek, het is een paar jaar geleden nog een keer gebeurd. Zullen we eens even kijken wat zo hier zit? Ja, doen we dat eens doen. Oh, kijk eens. Oh, het speeldoosje. John, dat is alles van, hè? Ik ken het. Dat is het niet. Hoi. Zullen we dat wegdoen? Want daar hebben we niks aan. Ja, er gebeurt niks, hè? Nee, er gebeurt eigenlijk niks. Hoi. Wat is dit? Nee, doe maar toe. Nee, dat is niks. Weg. Daar hebben we niks aan. Oh. Nee, doe nog niet. Fout en vreugd, man. Dat is zo. Ah, weg. Bloei. Kom op, tellen. 11, 4, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en hier is er! Prins Robben de Nieuwste! Wie hij dit verwacht? Geweldig dat we zo'n prins mogen hier goed lopen in het Veldkratserriek. Joske, hinkst toe onder Prins Robben de Keebom. Veldkratsers, salut. Robben, salut. Veldkratsers, salut. Dan geeft hem kriegen de scepter, het teken van de macht hier over het gans Veldkratserriek. Veldkratsers, salut. En hier staat er natuurlijk Prins Robben de Nieuwste. Robben de Nieuwste, prins van de Veldkratsers. Hier staat uw heerlijkheid van de school. Geef te verstaan en te begrijpen. Samen met de Rode van Herren en de jeugdprinses spelen op al die Veldkratsers en Veldkratserinnekes en draai op krachtig. De eerste, de tweede, de derde. Nou, mijn naam is Robben Luiten. Ik ben 23 jaar. Ik woon nog al 23 jaar in Wijnensrade. Ik voetbal bij Winandia op het eerste. Ik tennis bij LTC Wijnensrade hier in het dorp. In het dagelijks leven werk ik bij EVT, een verzekeringsbedrijf in Heerlen. Ik kreeg opeens een telefoontje van Roy om met de vraag of ik prins wilde worden van de Veldkratsers. Maar hoe die daarop geselecteerd heeft, ja, ik denk inderdaad gewoon deelname in het dorp, bekendheid. Ja, 3 januari toe, afgelopen zondag, toen ik ben uitgeroepen, zijn er heel wat namen gevallen. Maar ja, die van mij zat er niet tussen, dus dat is wel een grote verrassing geweest. De prins en de jeugdprinses zijn bekend. De Veldkratsers hebben weer nieuwe heersers over het aankomende carnavalsseizoen. Zo tikken de dag gestaag weg.
Carnaval 2016 is in zich. We gaan snel een week vooruit in de tijd en komen aan op vrijdag 8 januari. Wie is Ro maakt zich op voor de galazitting. Goedenavond, lieve veldkratsers, veldkratserinnetjes. Welkom op deze geweldige galaavond wat we gaan metmaken. Ik ben buurtmaatkoopers voor C.W. de Wille. Het succes van vorig jaar zijn we weer paraat met de ganse Willeclub hier in Vollenmaat. Kan ik eens vertellen wie het met ons schijnt met de winnen van de slager, veel weer ons gevleid. Verzin een club van ik zelfs, de naam stelt niets veel. We hebben zelfs geen boekplaats op de wagen voor ons deur. Chauffeur, kar en tractor, dat hebben we allemaal niet. Rijden alles zelf. Je ziet wel dat het gaat. Na Jupiter en dan zijn we jou daar Mars. En zelfs links rijtjes riepen aan de kans. Bij Abigail is nederig, hoor wij niet meer. Bij ons tegen de humor, de vriendschap en plezier. Amen. Amen. Ja, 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 ja. Iedereen begint te swingen. We zetten elke dans en op zijn kop. Ja, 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 ja. Iedereen begint te zingen. We zijn de band die nooit of nimmer stopt. Ik zie mijn liefje en hij komt maar. En ik heb mijn toeter klaar. En de drums gaan boem, bam, bam, boem. En de trompet, red, red, red. En de bas gaat boem, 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 boem. En de trompet, red, red, red. Ik heb mijn beestjes opgezet. Boem, bam, boem, red, red, red. Ja, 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 ja. Iedereen begint te swingen. Elke jongen kiest een leuke meid. Ik zie mijn zusje op de basgitaar. Mijn liefje en hij trommelt maar. En ik heb mijn toeter klaar. En de drums gaan boem, bam, bam. Sinds mijn berg kan is geworden, hebben ze me ramplat gebeld. De beer van mij, daar komt geen goed woord uit de mond, want hij kan door een aas. Komt er een toet van het koningschef in, de jasram om een mayonaise, 3 frikadellen in de benetes. Toen zei hij, Gerda, ik moet je gaan vertellen. De volgende week zondag moeten we naar het Ola's en Dilse Stockholm. Want ik heb mijn koning geschoten om een versleten vogel. Ben ik hals over kop naar de kapper gegaan. Toen zei hij, wat mag het zien? Ja, ik zeg, ik ging eens eerst even het rondje. Ik zeg, kan ze mij de pony ook bijknippen? Ja, ik zeg, dan zullen ze met moeten gaan, Oos. Nou zeg ik, toen heb ik mij ten even bij Hans in de bril gekocht. Want anders kost ik er nou eens geen vinger. Wat voor een bril had zich hier gehad, zei er. Ik zeg, dood maar hetzelfde als de buurvrouw. Als de buurvrouw, zei er? Ja, ik zeg, die zuurt ook alles. Morgens de ogen overriep. En ik had verslagen, ik ben de weg weer even kwijt. Dus kijk ik in de spiegel, je weet niet dat ik doe zo. Maar mich voor alles binnen. Ik wist hoe we dan lopen.
verschillende andere schoenen. Ik rijd het voor de auto, al die kleuren om ons weer. Het hebben we zo gern. Vastelavond doorgedaan en heb ze daar nog uit van sfeer en op de gezang. Na vastelavond is er weer geen euro in de mond, dus kom maar eens tot hier. En hier is in het hand. Die gipsen ligt de oude goede kop. Er zijn verschillende andere schoenen. Ik rijd het voor de auto, al die kleuren allemaal sfeer. Het hebben we zo gern. Dat zijn bios in de familie, al de slechte aardigen. Die hebben allebei het houden van de elke van de elde, zo krijgt wie het zo. In de los van alles zijn de mensen schwassen talen, en ik kans die gaan wat op te vullen, dat gaat nog niet eens verder. Op de elde, zo kan er geen van België gaat los. Geen Elkander op de grander, de deur gaat niet van. Dat zit hier op de familie. En dat is de hele groep. Dat is de hele groep. De prins in de zon, veel beste Jan, dat hier gooien zal. Hier hebben we de prins in de zon, de prins in de zon.
Nou, vanavond doen we eigenlijk binnen de artiesten opvangen en zo gaat allerlei. Maar de voorbereidingen zijn eigenlijk al voor deze avond eigenlijk. Deze avond is alleen de artiesten opvangen, even begeleiden en die dingen eigenlijk. Maar niet, de voorbereiding is eigenlijk wel het spannendste eigenlijk. Ja, ik begin meestal in meteen na het seizoen zal ik maar zeggen. Dan begin ik te kijken van wat zou voor dit jaar vragen. Dan wil ze natuurlijk ook altijd een beetje wisselen. Dan wil ze het grappig hebben, een butenreed, dan gaat ze dansen. Dus ze wil ze eigenlijk een beetje divers dat het niet. En ook niet bijvoorbeeld alleen maar Duitsstalig of alleen maar. Dus ze moet ook een beetje, dat vinden we ook belangrijk, dat ze een beetje wisselt. En het is eigenlijk toch wel samen, nu moet ik zeggen, de kinderen doen dat ook met en weet wat ze links en rechts huurt. Nou, dat zijn artiesten die moeten pakken dit en dat en zodoende. En dan, ja, we dat samen doen, zullen we het zo doen. En dan, ja, zo loopt dat eigenlijk wel vanzelf eigenlijk. De hier veel tijd voor de vastenavond in Wienerschool. Nu is het dit jaar zo graag gegangen dat we niet één hebben, niet twee, maar zelfs 3 man die dan verdiend hebben. 4 veldkratsers zijn grootschap dat er zo'n schoon vrouw die überhaupt in het dorp hebben wonen. En ook dat die vrouw die zich daar aansneden bij de dansmarisjes en die daar volop inzetten. En iedereen mocht er wel eens goed en een geweldig applaus voor geven voor die 3 kanjers. Wir waren ohne Angst und Sturm und Blut.
En dan zijn we aangekomen bij 14 januari. Een dag waar heel veel lui in het dorp en witte boeten nog hebben uitgekeken. Vanavond is een carnavalsavond georganiseerd voor bijzondere mensen. Een evenement dat dit jaar voor de 7e keer is georganiseerd door Anja Vermeeren en haar man en draagt de titel Het Genderriek. Ik ga er niet meer over vertellen, want de beelden spreken voor zich. In één woord een fantastisch initiatief. Ja, beste lui van de Genderriek. Allemaal van harte welkom. Een speciaal welkom uiteraard voor ons prinses Maud. En prinses Maud, het is vandaag de laatste keer, hè? Ja, maar dat is niet erg, hè? Want dat is niet net gezegd dat ik niet meer mag komen, hè? Ik zou zeggen 3 keer aan af. En dan zilver wat mij betreft begos. En dan beginnen we met een liedje voor Ramon te herinneren. Of voor Ramon te herdenken. Want de avond begint vrolijk. En ik zou zeggen, laten we proosten op Ramon. Is het fantastisch dat dit heeft bestaat en dat er nu ook nog eens anders meer een brein. En vreemde denken, waar is tot toch aan de hand? De gekken wassen loven in het Limmersland. Het geit bij ons al jeuken als het woord al klinkt. Wij zingen vast te loven als een groot geschenk. En gij zin het beleven, maak er dan wat van. Alles en ook iedereen is in de band. Van waar ze nu zijn festijn, van alle bonte kleuren ben jij. Het is van dag en dag, weer voor ons en opdreef de holdiek is geslaagd. Want al het goeie komt vandaag voor de dag. Wat ben ik blij dat ik dich niet vergeten ben. Dat ich de hele fijne smaak ook van dich ken. Ik zal dich altijd blijven zoeken, al word ik even schoepen. Ik ben blij dat ik dich niet vergeten ben. De ene vult een schoevering door onder in de strand. De andere het kriebelt zijn ganse leven lang. Ik kinder en door lieken op het puntje van de tong. Ik voelde aan die water wie ik op het huisje stond. Hey, hoe zit het bij dich? Hoe zit het bij dich? Dat gevoel van vastelovend. Hey, nu kijk eens naar mij, nu kijk eens naar mij. Wat ik voel is veelbelovend. Het begint wie een bubbel met borrel in de maag. En als je gewoon zich zitten in het neustuk van de kraag. Hey, hoe zit het bij dich? Hoe zit het bij dich? Dat gevoel van vastelovend. Wat hebben we hier als Valkretsersmoot, prinses Maud van dit genoten. Van wie ze uitkomt hier in de volle zaal tot vandaag. En nu weet ik, prinses Maud, veel dat voor afscheidnummer van dich. Wil ze nog één bedanken, hè? Eén iemand wil Maud nog even toespreken. Vrouwen niet toeschrijven voor Anja die plat door ons te kallen. Nou als Anja plat ligt, dan is de vastelovend voorbij. Dus laat dat nog maar even gebeuren. Anja, ik heb voor dich speciaal vastelovend chocolade, zodat ze er nog even vol kunt houden. Dus ik zou zeggen, kom die pot halen. De twee initiatiefnummers mag ik toch wel zeggen. Eigenlijk wil ik ook alleen maar één ding zeggen. Heel hartelijk bedankt. En ik moet nog heel veel moeite doen om niet te geluiden.
Maar ik heb met mezelf afgesproken dat dit te gaan doen. Dus dat kan ik gewoon proberen om dat niet te doen. En ik wil er alleen nog maar een extra energie geven. En nog een 3-werf krachtig alarm. Alarm, alarm, alarm. Want ik kan je alleen maar bedanken. Je was een fantastische prinses van het, of ben je nog steeds, van Tineriek. Je wilt niet huilen, ik probeer het toch. We hebben besloten de medaille van onze zoon, Ramon Prins de Eerste, die hij gedragen heeft met veel plezier en liefde. Jij was zo'n fantastische prinses dat wij vinden dat hij bij jou hoort. We gaan beginnen met het officiële gedeelte, dames en heren. We gaan het kroontje van ons prinses Maud langzaam afpakken. Salut? Ja, dan vraag ik aan ons prinses Veerle om de cape los te maken. En dan vraag ik allemaal naar voren om het bloemke af te pakken van prinses Maud. En dan is het weer gewoon Maud. En Maudje heeft het geweldig gedaan. Maud, wil ze nog wat zeggen tegen het volk? Ja. Ik heb de ganse leven nog nooit zo schöne carnaval gehad. En ik ben mijn opvolger of stag, wens ik datzelfde toe. Dankjewel, Maud. De envelop, er is nog toen. Ik ga hem openmaken. Hij hield van dieren. Het is zelfs een gezelschapsmens. En hij hield ook wel van een grapje. Hij hield van lekker met vrienden op Chapon een bioscoopje pikken. Een van zijn grootste hobby's, dat zijn paarden. Beste Leo de Tineriek, ik ga me verklappen wie het is. Wie hier over Tineriek gaat reageren? Prins Ralf de Eerste! Ja, lieve u, Ralf. En we laten zingen, Jan. Dat heeft ze niet verwacht, hè. Dat moet ik niet eens aandoen. Natuurlijk is ze een echte prinses. En ons jeugdprinses en onze prins, die hebben de medailles bij zich. Dus die hangen. Die is je om. Salut. En dan eerst kiezen de cape, en dan denk ik dat Danny de cape omdeed. Er huurt natuurlijk ook een steek bij. En dan wil ik vragen aan Erik om naar voren te komen en die steek op te zetten. Zet die steek op, een keer om, een ketting op, maar dat gaat in de scepter. Roy, kom naar voren en geef prins Ralf de Eerste de scepter. Salut! En dan kijk er iets terug, prins Ralf de Eerste, ten eerste! Ten tweede! Ten derde! Soms dan zit het met, soms zit het tegen. Soms dan schijnt de zon, soms is de regen. Lukt het niet, dan crisis, soms dan zegen. Steeds gaat vrij voor goal en schützt dan even. Lachen we met alles, trekken dicht neer aan. Want die lacht, ik hem bemerken. De Ruitscher carnavalsmachine is geolied en draait op volle toeren. 2 dagen later, op 16 januari, is het carnavalskine. Een avond die georganiseerd wordt door de dansmarietjes van de Veldkretsers. 16.
50, 46. Hier in de café op nummer 46. Die recht op tafel, dan wordt het nog verder. De keeper gaat, krijg je niet met, Gordon. Ja, geweldig om te zien. Soms kost het nog vliegen of luistert gehad. De schade en schoefje. We volgen voor de volgende. En we gaan beginnen met nummer 63. 24. 45. 29. 6. 50. 78. Ja, een nummer jongens. 20. 68. Ja, met allebei twee goede kinderen. Dit wordt gewoon laten. Het hoofdnummertje. Jij bent. Leef carnavalsvreugd. Aflevering 3 zit er weer op. Maar niet getreurd, vanaf carnavalsmaandag 8 februari start aflevering 4. In deze aflevering kunt je zien hoe de carnavalswagens geboet worden. We zijn aanwezig bij de jeugdzitting en het oud-wieverbal. En als afsluiting kunt je de optocht van Wienersroos zien. Niet missen vanaf carnavalsmaandag 8 februari bij Omroep Groot Nut.